Van Kolmerpomp naar Westergeest. Nou, daar staan we dus nu. Daar zit een hele reeks melkbussen. Hoeveel een beetje ongeveer? We hebben 25 melkbussen. Wat mij opvalt, je hebt een kanon te staan. Ja, klopt. Ja, dat is wel een aardig loodkanon. Ja. Dat is net iedereen lekker blij mee, maar die kan altijd wel aardig gewoon. Ja. Zeker als het in de tent is, dan juist het net. En nou, dan is het wel even goed dat er even een seintje in wordt. Want nou, wie zei dan altijd wel voor de grap, dan gaat het net achter het hemd dat dat ding aangeeft. Dus het eerste van heel groot boord, maar voor de sponsoren. Is dat nog vast aan evenement? Ja, want je met z'n nog wel eens wat neescheepje, nee tentzeil of dat soort dingen. En de bussen moeten altijd weer hersteld worden, dus het is altijd wel aardig duur met z'n allen. Nou, maar die sponsoren die helpen ons altijd mooi terug. Dus daar ben ik wel hartstikke wijs mee dat die ons zo wordt steunen. Hoe lang organiseerde je hem dit nog? Ik leeuw dat het 9e jaar is, dus zo'n valt hier het 10e jaar. Oh, dan luisteren mee, dat wordt een feestje. Ja, dat moet zeker een groot feest worden. Ja. Verrassend dichtbij. RTV